En dit is dat stuk graaide dat het eiken van een moervoen waar. Geert Mooi en zijn broer Herman hadden het stuk land al een skoft lang in de gaten. In de allerlaatste slag wie het joet raak. Ik ben hier maandag zijn we wel rondgereden. En er was een hele groep en die zag je wel op een kraai. Maar dan zijn we dinsdag geweest, woensdag geweest, niks. Nou ja, en vanmorgen, nou, en daar lag hij dan. Het is net de eerste keer dat Geert Mooi een eerste aai vindt. 4 keer eerder wie hij de vinder van het eerste lipaai van Bestellingwerf. Ik ben ook al bijna 2 keer het eerste van Friesland geweest, maar ja, dat was net nipt. Dat was te laat gemeld. En dan vind je het eerste? Oh, heerlijk. Is prachtig. Broer Herman wie eens de man die het zien matten hier. Die slag wezen matten. Slim vindt er het liek net. Ja, is niet erg. Nee, we doen alles samen, dus dat maakt niet zoveel uit. Het wie jouw streekje west, hè? Jouw zoon, Fieneke in haar. Ja, we liepen ook vlak bij elkaar, maar dat is nou rijden zoeken. Hè? De ene keer dat vind ik en de andere keer dat vindt mijn broer, maar dat is niet erg. Voor Geert Mooi komt er een dream uit. Hij had altijd al de zilveren lip gewonnen. Dit is echt geweldig. Super. Hier leef je elk jaar naartoe. Voorzichtig maar weer, goed bij te horen. Ja, ik laat hem ook niet vallen hoor. Het lipaai is betiet in die voen, maar het is net het betietste lipaai eer. Dat was voen in Boordenburgum op 4 maart 1989 troch de Vries. Op de tweede plak staat Skeffer in 2008. Hij vond het aai ik op 6 maart, maar om 11 jon. Geert Mooi vond het aai van de morgen om 11 en stiet er mij op de tweede plak zoals de BFW dit registreert. Het laatste eerste aai was voen op 31 maart troch Boskma van de Wielgen. Hij stiet op de 86e plak.